Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Goejoen en welkom vanuit Starem. De video het net ziet, maar wel gewoon een scootjesjournaal. Want we zeggen waarom op de oude dagen. We're gonna win. Don't wanna be a loser, gonna win. 'Cause winning really is the only thing. Get out of the way, we're coming in. If you wanna fight, you step inside the ring. Does anybody wanna take a swing? It's gotta be all or nothing. Oh, we're gonna be the champions. Hey, we're going all the way, we're gonna win, win. We're gonna win. Forget about a draw, we're gonna score. And then we're gonna get a few more. Maybe another one just to be sure. We'll make you look just like an amateur. Until the final whistle is the war. And then we're gonna pick it off the floor. We wanna hear the crowd really roar. Yeah, we're coming in, we're gonna win, win. Yeah, we're gonna win, we wanna win. 'Cause number one is everything. We're gonna win, we wanna win. We're gonna be the champions. We're gonna win, win. Ja, dit is wel leuk. Dit is machtig. We're gonna win. Don't wanna be a loser, gonna win. 'Cause winning really is the only thing. Get out of the way, we're coming in. If you wanna fight, you step inside the ring. Does anybody wanna take a swing? It's gotta be all or nothing. Oh, we're gonna be the champions. Yeah, we're going all the way, we're gonna win, win. We're gonna win, we wanna win. 'Cause number one is everything. We're gonna win, we wanna win. We're gonna be the champions. We're gonna be the champions. We're gonna win, win. Yeah. We're gonna win, we're gonna win. We're gonna be the champions. Yeah. We're going all the way, we're going all the way, we're going all the way. We're going all the way, we're gonna win. Ja, hier in de eerste weken van het scootjesjournaal zit erop. Wat is je hem ontnood het meest opvallen? Ja, hoe mooi de wedstrijden binnen. Mooie wedstrijden, spannende wedstrijden en alles is nog mogelijk. Dat is het eerste wat hier mee opkomt. Ja, het zit alweer nog heel dicht bij elkaar. Eelke. En van tevoren zijn we wel van, er zijn 3 favorieten, waarvan een echte absolute topfavoriet. Dat is Grauw. Maar Grauw ontnota doet het helemaal net zo goed. Nou, zodat we goed, maar net wat we wen binnen. Zo dubbel goed dat ze het altijd deden. En we zagen de wedstrijd van Justerik, dat wie gewoon wraksely. En ze zielden zelfs wat achteruit. Dus ja, dat ben we net wend van Grauw. En Roelof, ja, die 2 scootjes die we er eigenlijk misschien net bij betocht gingen, dat zijn Jennevoort en de Joustes, de Oerel thuis. Dat is wel zeer opvallend. Jenne Woord, om daarmee te beginnen, had natuurlijk fantastisch die op het snelle wetter. Maar op het rommenwetter wie het nog net helemaal stabiel. Ze zielen fantastisch, laat me dat vooropstellen. Maar waar ik twakkers jongen dat de foutjes die ze maatje. Dus ik denk dan nog een Grauw een keer van Inja naar Sani in een cruiserak. En Juster ik een keer, nou dat akkefietje maar jouweren van 12 naar 4, wat wie het. Die foutjes die ze maatje, die worden wel heel duur bestraft. Dus ze moeten die skiën een beetje beperken van die foutjes. Wil ze echt serieus meedwang in om het kampioenschap. Ja, en dan eventjes, want we hebben echt op het smelle vaarwetter bij de Veenhoop en bij Jennevoort. Ja, je kinderen misschien, ja, als je ter lezen litten, dan kost het gelijk een heel soort punten. Hè? Vreeg je dat maar rond Jereveen en Ljouwert? Ja, die hebben allebei een 4 en een 3 volgens mij. Aan de andere kant, ja, dat is zo. Ze staan op scherp, ze kunnen zich niks meer veroorloven. Maar we zien stiekem ik wel een heel duidelijk verschil in de vloot. En ook had het ik al een paar keer zijn. Ja, dat verschil tussen de achterrijn en voorrijn is wel groot. Dus ze moeten het ik wel heel raar doen de komende dagen. Zeker met die relatief stabiele winvoorspelling die er is. Om samen boeten de top 8 te finishen. Dus ik weet net of die hege outtrack nou echt al een factor is.
Dat is wel heel iets, hè, Ilke, die tweedeling. De eerste zo'n 8 scootjes, die ben echt wel volle beter als de oren. Ja, en daar zit natuurlijk ook een aantal debutanten bij. Die, ik credits jammer, maar als we dan de Lemmer nemen, ik een debutant, ja, die liet zich echt zien daar in die top. Dus en dat is wel een heel verschil, die punten ik. Van alle favorieten, hier hebben we natuurlijk Grauw, de Jouwer, Ljouwert en hier hebben we nog wat subfavorieten. Nou, daar hebben wij alle Jenne Woord in eerste instantie net bij neemt, want die vliegen hier bij die 1 laagste eindigen. Maar dan, Rolf zei wel terug, er zijn nog wat foutjes, maar zo goed als ze er nou al bij zitten, is wel fantastisch zelfs. Ja, is dat een super verrassing? Ik vind het wel. Ik leeuw zeker wel in hun kunde en hun mentaliteit en een zielintelligentie die hebben ze. Dus ze komen er. Maar deze sprong die ze nou al maken, we moeten nog een paar, maar wat we zien hebben is schitterend. En Heerenveen, hoe komt het er mooi? Die staan nog nodig wel op een tweede plak. Ik gewoon rustig blouwen en dan taslaan op het moment altijd kin. Nou, Heerenveen verwacht ik eigenlijk een heel soort van. En ik wil net de druk oplezen, nou, maar Grauw vol met Shin. Toen vond ik ze wat slordig en wat rommelig. En dat even die startposities op het smelle werd er even aan de kant. Dacht ik, juster, wie wel de eerste keer dat ik dacht, oké, dit is wat ze kennen. Want ze gaan hut, ze gaan heeg. Ik denk de jaren maar jouweren, dat zij de twaskippen binnen die een liets beetje een voordeeltje hebben in de orde wie ze snel hiet. Dat ziet er goed uit. Als zij iets dominanter willen kennen en iets meer van, ja, gaan het helien. Ik vind ze nog wat voorzichtig, ze nou een mooie positionering. Maar als ze het echt erin vleren van, nou, we gaan het helien, dan jou ik ze echt wel een goede kans. Ja, ik wil toch nog eventjes naar de koppositie. Hè? Maar Jenne Woord en de Jousters. De Oerl Thuis, maar Rinus de Jong. De wordt wel zijn, Rinus de Jong, het is wel een heel soort kamikaze. Ken je daar als ze misschien wel zijn koppositie verliezen? Toch dat soort rare, vreemde acties? Ja, dat kan zeker. Ik heb een aantal dingen zien. Ik denk van, ja, aan de ene kant moet je wat brutaal zielen. Hè? Je moet het wat uitdwingen. Maar je moet het net doordrouwen. Je moet het net doordrouwen, want hij hier juist er 14 punten op rennen kan in mijn optiek. En dat had er nou net aan. Dus daarom doet er nog goed mooi. Maar ooit wie dat zeker het al heel erg voor zuid. Ik wil nog 1 punt onsnijden. En dat is het feit dat de Sneker Pan, die heeft hem weer romlutsen. Hoe spietig vies dat? Ja, dat is heel dat er een kampioenschap juist er hier met 2 scootjes minder. Ja, dat is verschrikkelijk spietig. Ik voor het publiek, ik voor de snitsers. Maar natuurlijk, die bemanning die had zich er helemaal op voorbereid. En die is clear. Die had 2 weken vrij namen. En die zitten nog straks ergens op een kant. Ik hoop dat ze op een kant komen. Dat het enigszins verwerkingsproces. Want ik denk echt dat ze dat nedergaan. Want dat is vooral voor de bemanning vind ik dat heel spietig. De eerste week die zit erop. Laten we even zien naar de tussenstand ontnota. En dan zien we dat het jouwste scootje van Rinus de Jong met de Oerl Thuis, die ging onder leiding met 9,8. Var Jenne Woord, 10,4. Dan de Gerben van Manen, het scootje van het Heerenveen, 12,9. Ljouwert, ik al een favoriet, 14. Dan de regerend kampioen, het grauwste scootje, 14,9. Lemmer, maar de debutant, Jasper Visser, Sontjen, Akkerum had 18 punten. En op het 8e plak Langwaar, Njochen, Starem, Drachten, de hele mannen. Woordzijn en Hildel onderhoorn het dorp Huzum met 42,3 punten. We zijn op visite bij de Oerl Thuis, het scootje van Rinus de Jong. En ik sta hier bij de nummers 1 en 2 van het klassement. Ja, dat heeft ook net betekend, Rinus. De nummer 1 van het klassement na 1 week scootjes, jong. Nee, dat ik zeker net van tevoren bedenken. Nee, dat hier ik zeker vertekenen. Als ik dit van tevoren wist, dan ik het vertekend. Ja, hoe viel dit? Ja, fantastisch. Maar dit jouwt echt druk, hè? Ja, nou ja, tuurlijk jouwt het wel een beetje druk. Maar ik ben er nog net echt mee bezig. Het is prachtig mooi dat we eerst staan. Maar wij showen gewoon per dag. Even zielen. En als je in de Lemmer wil, hoe we er dan voor staan. Ik denk dat het erg spannend wordt. Ja, denk zo dat ik, Sieber. Want ja, laten we er nog eventjes waarom hellen. Vorig jaar eindig als nummer 3 en nou de nummer 2 na 1 week. Ja, zo staat het erbij, ja. Dat wie voor dus even apart. Maar het is wel wat er werkt is. En het klassement is nog net echt belangrijk. Maar we doen wel lekker mooi. En de eerste zondag eigenlijk al wel mooi. Dus het is spannend genoeg nog wat er gebeurt niet. En dan komt nog een partij wien aan. En met machine wat het wordt de tweede week. Ja, dat zijn ze al die scootjeskippers, hè. Jongens, slag voor slag, dag voor dag, net te vol net klassementje. Maar ik doe het toch. Nou ja, ik heb zeker wel naar het klassement. We hebben 2 dagen mooi oranje wimpelsiel. Tenminste, een dag maar heel wat even, jammer genoeg. En juist er weer. Ja goed, Joet mocht hem uitstellen, is een man. Dus ja,
morgen kan hij maar de oranje wimpels zielen. Ja, dreemst heel stiekem Marines al een beetje van het kampioenschap? Het zit zeker in mijn achterholen, ja, zeker. Maar heeft er al hoe dreemt? Nee, ik heb er nog net gedroomd. Nee, zo raar is het net. Maar tuurlijk, daar droomt iedereen van om kampioen te worden. En dik feest te vieren in de mensen in de oude. Ja, wat is het hechte punt van de oude dagen? Nou, sowieso die overwinning op Grauw, dat was helemaal fantastisch. Hoe we daar de slagen pikten en hoe we daar wonnen hebben, dat was geweldig. Dat is echt mijn hechte-punt, ja. En voor jij, Siebren? Ja, dat is een beetje lastig. We begonnen op Grauw en we lijnen even de eerste. Dus dat was eigenlijk al een hechtepunt bij de eerste bovenboei. En toen zakken we daar wat we rond en helemaal weer in. Dus dat was al machtig mooie wedstrijd. Nou, Januari, het eerste werd dus ik een hechtepunt. En het tweede weer op de Veenhoop, dat week onverwacht. Dus ja, ik ben al die hechtepunten bij elkaar dit hier al. Ja. Eén kritische noot, Rinus. Want er wordt wel eens zijn van, het is wel al te volle kamikaze van Jim. Het gaat een keer mis. Dat klopt, maar met een zeker voorzichtiger wijze. Dat ben ik helemaal niet bij. Dan krijg ik al even door de hand. En Ja, want juist er weer extra situatie, mooi en een woord. Twee keer, ja. En maar jou het. Ja, en dat zijn dingen, dat neem je gewoon te volle risico's en dat ben ik met waan. Ze zijn ook coulant geweest en heel sportief. Maar dat is denk ik wel de laatste keer dat dat gebeurd is. Ja, elke niet jaar het op die, hè. Dat is de onvierder van het klassement na 1 week. Ja, maar geen hier van tevoren een woord neemt. Nee, ja, ik zelf ik net denk ik. We winnen op leert, maar als we in een beetje aan de linkerrijtje eindigen zo, dan hier we denk ik al een heel leuk seizoen weer aan naar vader hier. Ja, en hoe kan het dan dat het nou al wel goed valt? Ja, dat weet ik net. Alles valt een beetje te plak. En het skipper in, dus, en de manning erin. En dan eigenlijk is het gewoon zielen. Ja, en hoe is dat bij de Oerop thuis, bij Jim? Datzelfde verhaal. Jim had het van tevoren al wel een beetje neemt, hè, als een soort van outsider. Ja, nou, we hebben het hele voorseizoen hebben we goed meeshield met alles. En wij zijn stap gewiers. Ik ben waar je kan, hè. Ik ben in 18 begonnen. Met een hele naaie ploeg en een hoop onkunde van mezelf weg. En dat hebben we in die jaren hebben we dit opgebouwd. En nou, maar deze ploeg, ja, dat valt elke op je plaat. Het skipper in het hut. En wat Siebren zei, je bent nou echt aan het wedstrijdzielen. En je krijgt een blauw in de top. En dat is het mooie wat er nou gebeurt. Ja, ik heb nog één vraag voor je beiden jongens. En ik wil toch echt een voorspelling. Waar krijgt Freed op snits het zilveren scootje? Wat een raadvraag. Ja, dat weet ik. Dat vind ik niet hele makkelijke vragen. Nee, dat is weer. Nou, ik hoop dat wij hem vinden. Maar ik doe er echt geen voorspelling te doen. Maar als de namen nemen was, dan wordt het Heerenveen. Heerenveen. Siebren? Ik zeg Joude. Joude? Ja, als die naast me, nou, dan moet ik net wat oorzijden, toch? Zorgt dit voor druk? Ja, zeker. Ja, maar hij drukt al heel de tijd. Dus, Ja, maar gewoon de kop leeg en rustig bouwen, dat is gewoon het credo. Dat is gewoon het credo. Gewoon je denkt aan, zij het altijd door en net gek maatje litten. Dan als je nou zenuwachtig worden, dan staat hij in de morgen al net meer goed. Dus dat moet je net aan. Succes mooi. Dankjewel. En doe ik. Dankjewel. Je mooie inversissing van. Waar wint het SKS kampioenschap 2024? Wat denk je? Laten we alle treien in doen. Dat lijkt me wel zo leuk. Oké. Als eerst kiezen. Ik mag als eerste kiezen. Let op, de regerend kampioen, moet je nooit uitvaaien, Douwe Visser van Grauw. Ja, goede keus. Dat moet je zeker net. Want we hadden al jij zijn aan het begin van de week. Hè. Ja, die, als enigste die ondervinding van het winnen. Dat moet een keer boven komen. Maar dan zal hij wel beter starten. Maar dat weet ze zelf ik. Ik geef voor Sietse maar Jereveen. Jereveen, dat is kijk ik uitlijn. Ilke? De Lemmer. De Lemmer. De Lemmer, een debutant, het eerste jaar gelijk kampioen. Dat had Grauw, Douwe Visser ook een keer dien. Dus dat tot het neefje van Douwe, dat het dit keer ik. Ik ben heel benieuwd jongens. Het lemste scootje, het scootje van het Jereveen. Of misschien wel de regerend kampioen Douwe Visser voor de volgende keer. Heren, Tiegetank. Morgen dan ben we er vanzelfs weer. Mooi het wedstrijdverslag. En dan zien we hier. Als het goed gaat, als het al hier trok gaat, dan zien we hier op Starum. Morgen. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drasma, FB Oranje Woud, Rabobank en Haima Service en Auto's.